Politie gaat door met controles. Het was al aangekondigd, al meer dan een maand geleden kondigde de politie aan veel te gaan controleren in het verkeer en op straat in de periode na het eind van het jaar. Afgelopen vrijdag werd er weer gecontroleerd. Toen zijn er verschillende motoren, 7 en ook een flink aantal auto's in beslag genomen. Op de Moontjeweg zijn die nacht ook 2 Venezolaanse mannen opgepakt die geen verblijfspapieren hadden. En in de nacht van zaterdag op zondag heeft de politie op verschillende plaatsen op het eiland opnieuw verkeerscontroles gehouden. 7 auto's en 5 motoren zijn van straat gehaald. 2 van die auto's die hadden meegedaan aan het viveren. Al die andere voertuigen die in beslag zijn in beslag genomen omdat de chauffeurs niet over de juiste papieren beschikken en niet konden aantonen dat alles met de auto of motor in orde is. Ook zijn er nog 2 mannen gearresteerd met te veel alcohol achter het stuur. Eentje in Jouwee, ander op de Pater Eeuwensweg.